Afgelopen zondag werd bekend dat Karin Wouters opstapt bij de SP. Het is nu woensdag en nu al is bekend naar welke partij zij overstapt, namelijk naar Hart voor Hilversum. Wij praten daarover met Karin Wouters en Leonie Sazias, fractievoorzitter van Hart voor Hilversum. Als ik met u mag beginnen, mevrouw Sazias. Karin Wouters treedt toe tot uw partij. Bent u daar blij mee? Heel erg. Ja, waarom? Ja. Omdat Karin een heel goed politica is. Dat heeft ze ook bewezen in de afgelopen jaren. En ik denk dat zij heel goed past bij Hart voor Hilversum. Ja, mist u ook een financiële expert misschien? Nou, wij waren ons al aan het versterken op het gebied van financiën. Dus wat dat betreft hebben wij dat al wel redelijk voor elkaar. Hans Roost en Jerry Braaksma die zijn daar goed in. Maar de expertise van Karin die kunnen we daar heel goed gebruiken. Want dat zal in de nabije toekomst alleen maar belangrijker worden met de bezuinigingen. Wat vindt u er eigenlijk van als een raadslid opstapt bij een partij en vervolgens haar zetel niet teruggeeft aan de partij? Ja, dat is natuurlijk zoals het is. Hè. Een raadszetel is op de persoon. En ik vind zeker in het geval van Karin, ik weet dat er heel veel mensen met voorkeurstemmen op haar hebben gestemd. En ik geloof dat zij dat echt wel uit integere motieven doet. Dus ik geloof dat haar aanhangers dat wel zullen begrijpen. Maar zou u ook zo reageren als iemand bij uw partij eruit stapt? Dat ligt er helemaal aan wie, waarom en waar naartoe. Oké. Okay. Nou, toch even naar mevrouw Wouters. Ja. Mevrouw Wouters, u bent opgestapt bij uw partij omdat u het niet eens was met de afdrachtregeling. Ja, dat klopt. Dat wist u toch al een hele tijd dat die bestond, die afdrachtregeling? Ja hoor, dat wist ik een hele tijd en daar heb ik ook een hele tijd aan meegedaan. Ja. Ik heb 85.000 euro afgedragen, dus ik weet helemaal precies hoe het zit. Dat heb ik gelezen. Maar toch, het viel heel veel mensen op dat u nou net opstapt op het moment dat er een nieuwe fractievoorzitter werd gekozen bij de SP. Ja, dat is een logisch moment, omdat je dan eigenlijk voor het punt staat, maak ik weer een volgende stap in de SP. Ik was nu gewoon raadslid. Als je fractievoorzitter bent, wordt er toch meer van je gevraagd. En dan ben je ook op weg naar de volgende gemeenteraadsverkiezingen. Was u teleurgesteld dat u het niet werd? Natuurlijk werd ik het wel. Ik heb gewoon zelf gezegd, maar ik doe het niet. Ah, dus u werd gekozen tot fractievoorzitter? Er was geen twijfel dat ik het zou worden. Nee, ik vroeg, werd u gekozen tot fractievoorzitter? In het gesprek in de fractie, de nieuwe fractie, Joep, Bianca en ik, was duidelijk dat ik het werd. Alleen ik zei als eerste dat ik dus gewoon het niet ga doen. Aha. Maar anderen zeggen dat het andersom is gegaan. Zullen wij ooit de waarheid weten? Ja, anderen, dat is een beetje de kwade geest die nou boven komt. Omdat er dan toch nog geprobeerd wordt om de aandacht af te leiden en mij toch een beetje zwart te maken. Ja, dat hoort bij het spel, zou ik zeggen. Oké. Mevrouw Sazers, even terug nu. U heeft vier jaar lang oppositie gevoerd tegen het beleid dat mede door Karin Wouters gevoerd werd. Kijkt u daar opeens anders tegenaan? Nee, helemaal niet. En als je de verslagen erop terugleest, dan kun je ook lezen. Ik kan me nog één betoog herinneren waarbij ik zei dat het college voor mij helemaal naar huis kon. Behalve de toenmalige, ik wou bijna zeggen minister, maar zover is het nog niet, wethouder van Financiën. En dat heb ik altijd gevonden, ook nooit onder stoel of bank gestoken. Ja, dus u eigenlijk was u toen al met haar eens? Met haar persoonlijk heb ik heb voor haar persoonlijk altijd bewondering gehad. En overigens, kijk, Hart voor Hilversum is geen rechtse partij, geen linkse partij. We hebben altijd gezegd, Hart voor Hilversum is niet partijpolitiek. We zijn een lokale partij en wij gaan voor de Hilversummers. Neem niet weg dat wij toch vaak ook met de SP meegestemd hebben, want Hart voor Hilversum heeft ook een sociaal gezicht. Okay. Alleen, ik heb ook altijd gezegd, persoonlijk dan, geef je leven niet aan de SP, want dan wordt je leven grauw en grijs. Oké. Nou, u stapt uit het grauw en grijze leven, begrijp ik. Nou, ik voel me wel iets vrijer, laat ik dat wel zo zeggen, ja. Maar u stapt nu over naar Hart voor Hilversum. Waarom deze keuze? Want er waren nog meer partijen mogelijk geweest. Ik vond dat de manier waarop Hart voor Hilversum bezig is met mensen betrekken bij de politiek, dat sluit gewoon heel erg aan waar ik eigenlijk met de SP mee bezig was. Dus qua stijl, manier van werken, hoe ze opereren, denk ik, ja, dat past bij mij. En ook als je kijkt naar de afgelopen anderhalf jaar, als je dat even goed op een rijtje zet, dan zitten er heel veel momenten dat er over moties, amendementen samen gestemd is. Maar er zat toch wel verschil tussen de partijprogramma's? Ja, zeker. Tuurlijk. Er zit verschil tussen.
Ja. Onderschrijft u nu het volledige programma van Hart voor Hilversum? Ik sta natuurlijk achter dat programma en dat zal betekenen dat er soms dingen zijn waar ik het voor mijn gevoel ietsje minder mee eens ben. Dat ik denk dat elke partijlid dat heeft. Ja. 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 De praktijk is natuurlijk dat u straks op eigen titel in de raad zit. Hè? Ja, ik ben gewoon raadslid. U bent gewoon raadslid van Hart voor Hilversum. Dat zit je altijd, hè? Ja, nee, maar je zit namens de partij in de raad, hè? Je bent gekozen via de SP. Nee, je zit altijd op persoonlijke titel, maar je maakt deel uit van een fractie. Ik zit gewoon in de fractie van Hart voor Hilversum. Maar ik bedoel ermee te zeggen, u kunt geen deel uitmaken van de fractie van Hilversum officieel. Jawel hoor. Ja, mag dat? Ja. Mag je in de raad, krijg je dan ook spreektijd namens Hart voor Hilversum? Ja. Oh, dat wist ik niet, dat dat tegenwoordig mogelijk was, dat je zomaar kon switchen van partij en dan ook mee kon praten. Oh, dat gebeurt heel vaak. Helaas zijn het veel SP'ers die overlopen naar een andere partij. Ja. Hoe zou dat nou komen? Ja. Nou, ik weet niet hoe het komt, maar in ieder geval, wat verwacht u van mevrouw Walters straks? Nou, ik denk, wat ik net al een beetje zei, de toekomst met de bezuinigingen, dat betekent dat juist wij als lokale partij, als Hart voor Hilversum, ons heel erg moeten opletten naar wat er gebeurt in de buurten en wijken. Want daar staat in sommige wijken, Hilversum heeft natuurlijk hele mooie filewijken, maar we hebben ook een aantal kwetsbare wijken. En daar gaat de leefbaarheid echt onder druk staan. En ik denk dat, wij zijn heel blij dat Karen erbij is en dat zij ons kan versterken in de tocht om daar scherp op te zijn. Hè? Ik bedoel, het college heeft nou een miljoen opzij gezet voor een gigantisch project op het Lang Gewenst. En aan de andere kant moeten we soepbatten voor 14.000 euro voor de amateurverenigingen. Dat juist dat kleine leven in buurten en wijken, om straks niet weer allerlei vogelaarwijken te hebben waar we dan weer opnieuw in moeten investeren. Daar wil Hart voor Hilversum zich sterk voor maken. Daar zitten heel veel financiële consequenties ook aan. En ik denk dat Hart voor Hilversum heel blij is met de versterking van Karen daarbij. Wat verwacht u van mevrouw Zazels in de toekomst? Ik verwacht dat ze flink blijft doen wat ze toch al doet. En dat we gewoon samen een team zijn als fractie. En hoe ziet u uw rol binnen Hart voor Hilversum straks? Wat wordt uw rol? Mijn rol is gewoon een van de fractieleden. We zijn met z'n vieren. Het is een partij die is ook met 151 leden. Kan alleen nog maar groeien, lijkt me zo. Hoe staat het trouwens met die eventuele fusie met Leefbaar Hilversum, waar we het over hebben gehad, mevrouw Zazia? Ja, je weet, ik heb echt altijd gezegd, er zou in Hilversum één grote sterke partij, lokale partij, moeten zijn. Het is eigenlijk zinloos om meerdere lokale partijen te hebben. Je bent lekker bezig op de transfermarkt. Nou ja, wij staan open ook om met Leefbaar te praten. Want ik denk dat het zonde van de energie is om te splitsen. Want ook met Leefbaar, eerlijk gezegd, zulke vreselijk grote verschillen zijn er eigenlijk niet. Oké. Het wordt nog wel een kostenpost straks, want de raadzaal moet weer verbouwd worden, begrijp ik. Is aan de griffie om dat te bedenken. Ja. Daar heb ik nog niks over gehoord. Krijgt u nou straks echt een ander plekje in de raadzaal dan? Ik heb geen idee. Geen idee? Oké. Nou, we gaan het zien straks. Ik wens u met alle plannen heel veel succes en bedankt voor dit eerste interview. Dankjewel. Graag gedaan.